In mijn tijd, als ik naar school ging, hadden wij genoeg kinderen in de klas zitten dat je dacht van nou, die komt niet helemaal mee. En dat, ja, dat ging gewoon zo. En dan zou je inderdaad tegenwoordig zou daar een labeltje op geplakt worden. Je wordt in een hokje geplaatst en dat krijg je steeds meer. Dus ik denk dat het een heel slecht iets is. Want ja, ik heb heel veel vrienden die autistisch zijn, maar als ik dat niet wist, dan ze zijn gewoon een andere persoon. Ja. Iedereen heeft wel iets. Weet je, als je geen diagnose hebt, dan kan je ook nergens terecht. Iedereen heeft wel iets, denk ik toch, om daar nou gelijk een labeltje op te plakken. Ik bedoel, je hoeft maar aan iets te voldoen. Je bent bijvoorbeeld secuur of je houdt van structuur. Nou, dan heb je al autisme bijvoorbeeld. Nou, ik heb zelf ADHD, dus het zijn labels. Maar het hoeft niet uit te maken wie of wat je bent, vind ik. Dus. Een mens label opplakken is natuurlijk altijd slecht. Ja, precies. Kappen met die labels.